Ik ben de sterkste. Ergens in een diep, donker bos wandelt een wolf. Zijn buik is goed gevuld, want hij heeft net gegeten. Een stevige wandeling is goed voor de spijsvertering, zegt hij tegen zichzelf. En bovendien is het een mooie manier om erachter te komen hoe anderen over mij denken. Hij komt een klein konijntje tegen. Dag lang hoor, zegt de wolf. Weet jij wie de sterkste van de wereld is? De sterkste van de wereld? Dat bent u, meneer de wolf, antwoordt het kleine konijntje. Daar is geen twijfel over mogelijk, absoluut geen enkele twijfel, geen enkele. Trots wandelt de wolf verder. Ik wist het, roept hij. Ik wist het, natuurlijk wist ik het. Maar nu hoor ik het ook eens van een ander. Oh, wat zit ik vandaag toch goed in mijn vel? Dan komt de wolf Roodkapje tegen. Die kleur staat je goed, snoezepoes, zegt de wolf. Je bent om op te eten. Maar vertel eens, wie is de sterkste van de wereld? U natuurlijk, meneer de wolf. U! Antwoordt Roodkapje heel vlug. U, en nog eens u. Zeker weten. Geen twijfel over mogelijk. Nee, geen enkele, meneer de wolf. De wolf balt zijn vuisten van voldoening. Zie je wel, roept hij stoer. Ik ben de sterkste. Natuurlijk ben ik de sterkste. Ik wist het al lang, maar ik wist niet dat de rest het wist. Ik kan het niet vaak genoeg horen. Ik ben de grootste en de sterkste. Ik ben om bang van te worden. Dan komt de wolf de drie biggetjes tegen. Wat zie ik daar? Drie vette varkentjes ver van huis in een diep en donker bos. Is dat niet gevaarlijk? De wolf lacht zijn scherpe tanden bloot. Vertel mij eens, sappige speklapjes van me, wie is de sterkste van de wereld? U natuurlijk, meneer de wolf, antwoordden de drie biggetjes zonder aarzelen. Wie anders? U bent de grote boze wolf. Niemand is groter en sterker en knapper dan u. U bent de geweldigste en gevaarlijkste grote boze wolf van de hele wereld. Zo is dat, brult de wolf tevreden. Het is maar dat je het weet. Ik ben verschrikkelijk gevaarlijk. Iedereen is als de dood voor mij. En terecht, want ik ben koning Wolf de Verschrikkelijke. Dan komt de wolf de zeven dwergen tegen. Hey-ho, roept de wolf, blijf eens staan, stelletje minkukkels. Wie is de sterkste van de wereld. Hey ho, hey ho, uzelf dat zien wij zo. Zo sterk en zo gemeen is er niet één. Hey ho, zingen de wolven in koor. Dat is dus duidelijk, schreeuwt de wolf. Het hele bos krijgt de bibbers van mij. Ik ben de schrik van het woud. Wat zeg ik? Ik ben de schrik van de wereld. Dan komt de wolf een soort pad met een wipneus tegen. Dag lelijk groen onderkruipsel, schreeuwt de wolf. Ik neem aan dat jij ook wel weet wie de sterkste van de wereld is. Natuurlijk weet ik dat, zegt de soort pad met een wipneus. Dat is mijn mama. Wat? Brult de wolf woedend uit. Jij miserig misbaksel, halfgare gifkikker, glibberige gluiperd. Zoek je soms ruzie of heb ik je misschien verkeerd verstaan? Wie is de sterkste van de hele wereld? Dat zei ik toch? Mijn mama, herhaalt het draakje. Zij is het sterkste van iedereen.
En ook het aardigst. Nou ja, behalve als iemand tegen mij schreeuwt of mij uitscheldt. En jij? Wie ben jij? De wolf kijkt voorzichtig omhoog. Ik, wie ik ben? Ik ben maar een klein, lief wolfje. Verder niets eigenlijk. De wolf doet een stapje achteruit. Ik moet maar weer eens gaan. Geloof ik. Ja, ja. Dag mevrouw. Dag knul. Een hele fijne dag nog, hè?